dat ik... niet dat ik bang ben voor de hond, maar vooral voor de Ja, hoe moet ik het zeggen? Is dat een... Ja? Maar voor de rest is er niks mis mee. Nee. Het zien geen lekkages die ze kan verhelpen of zo. Ja, is net. Waarom maar zo. Wat is het voor een merk? Een oud Engelse mastief. Een mastief. Maar Dat het is... vind ik een beetje akelig. Oh, het is een zee. Ja, dat is een zee, ja. Oh, en wie heeft ze? Sof. Soef. Jo, dat is even winnen, hè? Ja, het is net zo gecharmeerd van Vremlu. Dat vind ik toch wel... zo groot wie het is, zo angstig is het ook. Ja. Maar goed dat hier geen treinverkeer is, hè? Nu net. Nee. Even wachten, Pien. Pien? Nee. Dat is ook een leuke. Wat is dat lieke? Wat Is asbakkerasje, dat is van mij. echt hoor? Ja, Niks aan de hand. al 13 jaar oud dus. Oh. Ja, die maken zich dan niet meer zo druk, hè? Nee. En wat is het? Ja, Nou, Jack Russell Ja, is niet te overzien. nee. en wie heette die twee? Jana en Kira. Kira, kom eens. Oh, wat leuk. Hé, hey, en Pien hoeft nog... Nou, Pien hoeft nog niet naar school, denk ik, Is hè? van de crash gegaan komen doen. Van de man van de crash gehaald. Dus de crash is die kant op? Nee, Omdat die je kant klopt. op. Ja, we zijn even nog met hem geweest. Oh, zo. Moet nog even uit. En wie aldus Pien? Pien is 2. 2,5. 2,5 jaar. Is ook van haar. En wat ziet geen van elkaar? Gewoon buren. Buren. Vriendinnen, ja. Hulp om de kleine te gaan houden langs kriegen. Je mag niet met de hond naar binnen hè, op de peuterspeelzaal. Dus dan moet ik immers bij me gaan worden even de honden net gereden houdt. En ja. ja. En hoe lang ziet je al buren? 9 jaar. Ja, zo gaat wel, hè. En wie woonde er het eerst? Mevrouw. Ik woon wat onderweg. Het woont hij boven. Zoiets voor ze van buren. Oh, Verre buren. zit iets van 400 meter tussen of zo? Wel goede buren. Goeie buren. Zelf ook, ja. Ja, maar wie heb je elkaar dan leren kennen als je niet Via de echt... hond. Via de hond, ja. Honden uitlaten. Ja. Ik vroeg me soms wel eens af van waarom hebben mensen een hond? Maar dat is Voor de heerlijke Sociale woorden. contacten. de sociale contacten. Sociale contacten. Dat De is gezelligheid. ja. En hoe doet je dat? Gaat je wel eens op vakantie? Ja, En wie doet je dat dan met Soef? dat geeft met. Dat giet Met een met. extra grote auto. Wat inpast. Ja. Dat gaat lekker met. Nee, alles gaat met. Het hele gezin. Dat huurt erbij. Oh, wie groot is het gezin? Daar Joep nog. Daar Joep? Maan. Ja, Veermaan, van ja. 4 jaar. Andermaan. En de man. Komt hij altijd het laatste? Ja, dat is werken. Hij moet in het geld verdienen, toch? Oh, kijk. Dat kunt er, Joep. Kunt er Joep. Oh, kijk. Waar komt hij nou vanaf? Van Is het- opa en oma. Of Die van opa wonen en oma? ook hier. Dat is gunstig. Ja, Oh. Jana. Voorzichtig. Los het Jan eens los, schat. Door komt Joep aan. Pien, Joep, Jana wil hier aan. Pien is 2,5. Ja, En Joep is? 4. Hallo Joep. Hoi. Hé, maar als Joep 4 is, zit Joep al op school dan? Ja, dat klopt. Dat wordt op de kleuterschool net en vanuit gehaald, hè Joep. Groepje 1 was schat. Joep, hoe is het op school? Ja? Waar is ze eraan toe? Ja. Mam, waar is Joep eraan toe? Ja? Ja? Ja, dat vind ik ook echt leuk, ja. Weet je wat dat is, Ja, Joep? had het echt naar zin in de Een zin. microfoon. Heiter. Kijk maar, jong. Dat is gek. En de camera. Rustig. Doe je niks? Nee, dat piept niet. Oh, de piep? Ja. Oh, dus dat liet niet aan mee. Nee, Is piept dat een hier leeftijd? wel. Ja, ze leeft hier. Hé, en wie gaat er nou met weer wandelen? Pien met Jana. Wat Pien? Ja, Jana. Wat is dat allemaal, schat? Hé Pien, kom ze op televisie. Hé, kom ze op televisie. Wist je dat, Joep? Nou, Vind je het leuk, Joep? het is dezelfde televisie. Of vindt ze er niks aan? Wat bleef? Zullen we nu een sample wel nog weer? Ja, maar dit is Simpelveld voor de Wij dachten, laten we weer eens een keer naar Simpelveld gaan. Het is ook Jana, foei. misschien wel het meest herkenbare plekje van Simpelveld. Hoezo?
Ja, het miljoenenlijntje. Miljoenenlijntje, ja. En hij komt van regelmatig met de hung, dus ja. Ja. Zien er nog herkenbaardere plekken in het Simpelveld Ja. dan aan het spoor? Weet ik niet. Hoe ziet je in Simpelveld terecht? 4 Mingermaat. Dit is echt van hey. Dit is echt van hij, ja. En waar ziet je van? Ik ben oorspronkelijk van Kerkroor. Van Kerkroor. Och, wat leuk. Het werd afspraak. Oh, kijk. Ja, Ja, die kennen dat. oh, die kennen dat. Ja, we kennen meneer ook van een hond van vroeger. Hou ook een hond. We kennen ook meneer wel van. Maar de hond heb je nu niet meer. Nee, helaas. Een half jaar geleden had inslapen. Want hij was krank. Ja, dat hadden we dan aan de shower, het gewricht. En dat was sowieso al get ouder. Niet door, dit komt een beetje. Nee, aan Weer niet. Wat is Ja, het zo aan de maar? ene kant die buurman. Naar huis. Die buurman, die durft niet te komen. Maar ik niet. Doe maar van Jan. Ga maar naar oma Pien. Nee. Kom Jana. Ja, is goed. Ja. Leuk is dat, hè? Ja. Kindjes al zelfstandig zien. Ze maken ruzie om Jana. Bij Jana moet ik vasthouden. Hey, en als je op vakantie gaat, hè? Ja. Met Sof, hè? Ja. Ik hoef het niet precies te zeggen, maar wat zien dan handige vakantiebestemmingen om met Sof naartoe te gaan? Nou, we hebben maar één vakantiebestemming en dat is Jungholz in Oostenrijk. Dat is ja, 600 kilometer. Dus Ja. dat is net zo heel erg wie, dat is voor de kinderen ideaal. Een vriendin van mij heeft een appartementencomplex, dus we zijn helemaal verzorgd. Want dat klinkt allemaal goed. Dat klinkt heel goed, ja. En die vriendin die heeft dat appartementencomplex al langer. 2 jaar nu, ja. Oh, Ja. Dan ziet je er ook pas 2 keer geweest. Nee, 6 keer. Of 6 keer. Omdat het zo kort bij is, kunnen we het vaker gaan. Nee, we gaan in de winter en in de zomer 2 keer. Dus, ja. Doet gaat skiën, Nee, dat kunnen we net helaas. Nee. maar ook, Kun je lekker op de sliet, is ook Komt u ideaal, verder? toch? maar ook zonder skiën is sneeuw leuk. Ja, want dan gaan we met de kinderen op de slee, ja. Dus dat is heerlijk. Terwijl het zo mooi weer hebt. En wie gaat het met Sof in de dat sneeuw? giet gewoon er hingeren. Ja? Jo, dat rent met. Ja, dat vind ik prachtig. Maar, Maar dat is een hond wat normaal losloopt, hè. Dat deed niks. Het is alleen groot, maar voor de rest, nee, dat vind ik het geweldig toch ook. maar Sof is niet bepaald in lichtgewicht. Nee, 90 kilo. Ja, Gewoon in de nee. haak. 90 kilo. Maar moest er toch geen sneeuwkettingen onder doen Nee, dan? dat is Nee? Heeft hij geen wegliggingsproblemen dan? Nee. Dat is vrij op vuur. Het Ja, behoorlijke poten, hè. Dat klopt dan ook alweer. Ja. Dat was vrij op vuur. Nee, en dat is ook kinderen en hoes, honden en hoes dan in dit geval. Jana. Hey Luc, vind je het ook leuk op vakantie? Ja? In de sneeuw? Lekker koud. Maar dat wordt misschien nog wel ooit eens een skier Ja, dan. want hij wil gaan skiën, dan moeten papa en mama dat ook wel leren, hè. Maar ik weet niet of dat goed komt. Nee, maar dat, En wat is er zo leuk in Oostenrijk? het wandelen. Lekker vrij in de natuur. Rust. Ja, nou. Heerlijk. Maar dat heeft ze hier eigenlijk Maar ook hij, wel. ja, dat klopt. Jana. Daarom hebben we ook een hond, hè. Lekker in de natuur wandelen. Ja. Maar op vakantie hoeft ze niet te poetsen, hè. Dat scheelt. Dus daarom gaat ze op vakantie, toch? Oh, is dat het? Ja. Ah, oké. Ja, Ja. Hij gaat het leven door als ze vrij is, hè. Zo ding van, dit duurt nog te lang. Ik parkeer mezelf heen. Ja, ik gewoon even... Hey, en waar gaat je op vakantie? Nee, vroeger niet vakantie. Niet? Nee. Waarom niet? Waarom moet ik op vakantie gaan? Kijk eens hier rond. Ja, maar ik kan me voorstellen dat ze een paar keer per jaar zoiets is van ik wil wel even ertussenuit. Mijn man, we gaan niet graag op vakantie, ja. Dan gaan ze niet alleen op vakantie, ja. Dit is het liefste toes. Dat is het liefste toes, ja. Ja. En zelf heb ik ook zo gehad, ja. Dit we wonen toch schoon, hè? Ja, dat klopt. Kan ze alle kanten op. Maar het huurt ze toch niet druk. Dat mensen zeggen van met vakantie duist ze me geen plezier. Ja, mijn man niet, nee. Verder is het wel een gezellige. Voor de rest is het een gezellige, Ja? ja. Maar wat duidt dit dan, Geer?
Knommelt de heer toe? Of is de heer hier We in zijn de op de straat natuur? doorgevaren in dat struitje, ook in de oude molenstraat. Zullen we door gaan gereden? Heb je ons toen gezien of zo? Ja. Ah. Heb ik het gezien. Ja, en dan zei ik woon hij schon zitten. Kijk eens, weg hij de boete, kijk, heb ik de boom, ik de vogel, moet ik daar nog meer? Dat is immers met kleine dingetjes tevreden is Ja, dan. juist. Het is met klein ding te Dat is ook belangrijk, hè? Dat ze tevreden kan zien. Ja, Gaat dat goed? dat gaat goed. Oké. Dat gaat goed. Dan zou je eens denken, dit is een plek, hier gebeurt niet veel. Maar als je hier even stijgt, En want de zon hoe het is, dan komt een soort van trefpunt. Ja, zo gaat je. Zo gauw de zon schinkt. Zie ze de lu, joh, maar Jan. Aan heren. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, dames. Goedemiddag. Dag. Je ziet, waar ziet je op weg naartoe? We hebben een wandeling van Simpel Vijhoed. Dus je ziet niet van hey. We zijn niet van hier, nee. Nee, ik ben van het Schoonse dorpje, maar dat is Mechelen. Oh jee. Je kunt dus ook met wandelen. Ja, precies. ja. Precies. Krijgen we nou geen ruzie? Nee, Als die zeggen dat Mechelen het schoonste dorp Nee, dat denk ik ook niet. Nee. Ja, de kinderen moeten ja schuld zijn. is. Goed. We moeten ook weer aan. Ja. Adi. Goed. Hi Luc, Joep. Zo. Leuk. Ja, dames, waar eindigt de wandeling nou? Weer in Mechelen? Nee, dat eindigt bij Simpel Vijhoed. Dus dat er juist langskomen. Oh, We er ook willen stoppen. dat zien ze, hè? Waar we hadden willen stoppen. Ja, dat restaurantje, hoe ze drinken en ze eten. Zoet je door binnen toen we er net langs reden? Juist. Sociale controle in Simpelveld. Ja, dat bedoel ik. En er stopt de app in de voederdeur. Ik denk, die komt er tegen. Kunnen we je ook dan, terwijl de rest ertussenuit gaat, kunnen we je ook nog verleiden tot het maken van een fotootje? Tuurlijk.